hoogzomer, parasol uit. En wat doe je dan? Een kerstbouwpakket maken natuurlijk. Dat doe je in de zomer. Kijk, ik heb een boeknoek gemaakt. Het is een bouwpakket dat tussen je boeken gaat passen. Met kerstthema. Een leuk huisje, heel sfeervol van binnen. Met aan de buitenkant sneeuwvlokken. En een dak met sneeuw. Een kerstkrans. Een sneeuwpop. Een brievenbus met een geheime brief. Natuurlijk een kerstbel. En aan deze kant ook een geweldig leuk kersttafereel. En zelfs aan de achterkant is die leuk. Met een beer achter het besneeuwde raam. Hoe schattig is dat? Zo, ik ga aan de slag met de Boeknoek Wonderland Christmas Indoor Scene. En wat mij als eerste positief opvalt is dat hoe fijn eindelijk alle onderdelen genummerd zijn. De nummers staan gewoon op de onderdelen. Dat is vroeger anders. En dit is echt heel erg prettig. In de eerste stap heb ik al een vraagtekentje. Deze moeten naar elkaar toe liggen. Als ik dat doe, dan heb ik wit en bruin boven. Ik weet niet of dat fout is of niet. Dus ik doe het maar gewoon zo doen. Kijk wat grappig. Om een ijzerdraadje precies mooi te buigen, krijg je er een tool bij, gereedschapje, om het te gaan buigen. Dus ik denk, waarom zijn die draden nou toch zo lang? Wat onhandig nou toch allemaal? Maar dat is omdat je ruimte moet hebben als je ooit batterijen wilt vervangen, kan je die er zo uittrekken. Kijk, dan heb je ruimte voor die draden nodig. Er is over nagedacht. Alle voorwerpjes in dit bouwpakket plak je vast met dubbelzijdig plakband wat bijgelegd is. Je hebt stukjes die zijn small, die zitten aan deze kant, je hebt medium lengte en je hebt large. Werkt makkelijk en het plakt goed. Staat in de handleiding staat het ook, maar als je dus een plusje bij een nummer ziet staan, dan betekent dat dat een reserve onderdeeltje is. En dat je dus maar één van de twee nodig hebt. Ook het papier is voorgestand, dus je kunt de dingetjes die je moet gaan vouwen, kun je gewoon zo eruit halen. Lekker makkelijk, je hoeft niet meer zelf te knippen. Ja. En aan de achterkant hebben ze alles wat je moet vouwen al ingesneden. Dus dat vouwt echt super makkelijk. Dit gebeurt wel een paar keer al, dat de buitenkant een beetje afpelt, waardoor het niet goed in de gaatjes gaat. Of andersom, het gaat niet goed in de gaatjes, waardoor de buitenkant een beetje afpelt. Dus dat moet je dan een beetje bijschuren, zodat het wel erin gaat.
Bij de kerstboom moet je telkens de volgende flaptak op de onderste plakken. Maar dat blijft zoals je ziet gewoon loswippen. Maar ja, misschien is het eigenlijk ook wel leuk, want dan heeft hij meer diepte. Dus ik laat het nog zo. Wat ik wel doe, is ik plak dubbelzijdig plakband op het randje wat in het gleufje hier moet. Want anders vallen ze eruit. Soms krijg ik dingetjes er niet goed in en dan gebruik ik ja, plastic hamertje om het een beetje aan te tikken. En dat werkt goed. Veel stukjes hebben een spleetje in het nokje dat je in een gaatje moet drukken. En dat geeft net een beetje extra wrijving, zal ik maar zeggen. Die pootjes druk je als het ware naar elkaar toe en dan blijft het beter zitten. Balletje, het lijkt me nu te zijn dat je het doosje, het batterijdoosje er niet zomaar gezellig uit kan vallen. Maar zit het op slot. Het tafeltje moet je onder het raam klikken. Het resteerde bij mij in dat het tafelblad wel blijft zitten en het onderstel niet. Het onderstel ga ik schuren om het in deze gaatjes te krijgen. Kijken of dat lukt. Ik krijg niet voor elkaar om de puntjes van het tafeltje in deze gaatjes te doen, dus ik heb ze afgeknipt en helemaal afgestuurd. En ik lijm het dan vast met dubbelzijdig plakband. Kijk, dit is wel grappig. Ergens heeft er iemand bij het maken van dit bouwpakket een template gebruikt. En bij het woordje title had natuurlijk dan de Times moeten staan of zo. En bij Big Title Here had natuurlijk een kop moeten staan van een nieuwsbericht. Grappig. Foutje. Bedankt. Zien ze op de camera, maar als het dus niet gaat met zo'n pinnetje, dan gaat de buitenste laag eraf, de gekleurde laag. Binnenin zit geen hout, maar geperst karton of papier. En het wordt zeg maar een beetje pluizig. Zes punten moeten inklikken. Oké, we zijn al heel eind met het kersthuis, met de kerstboekmoek. Wat ik wel doe is, ik doe transparant plastic in het dak, zodat het stofvrij gaat blijven. En ik niet tijdens de kerst hoef af te stoffen. Echt enorm veel moeite om dit zijpaneeltje in deze gaatjes en met zijn pootjes daar tegelijkertijd in te krijgen. Het past gewoon niet. Alles zit zoals het zou moeten zitten. Het is gewoon normaal. Ik krijg het gewoon niet goed.
elkaar. Ik heb het al afgeschreven. Ik ben er met een hamer bezig. Poei. Kijk nou wat cool. Ik zit in de testfase. Ik heb een batterijenlaadje open gedaan. Batterijtjes erin gedaan. En mijn lampjes branden. Gezellig in het open haardje. En mijn kroonluchter. Kijk dan, wat een geweldige kroonluchter. Nou, helemaal kerstsfeertje dit. Echt zo'n vakantiehuisje van kerstsfeertje. Nu nog even verder afmaken. Ik heb aan alle kanten moeten timmeren en alle zijden bij moeten zetten om de wanden erin te krijgen in alle nokjes en gaatjes. Met gevolg dat door het timmeren aan de binnenkant mijn open haard is losgekomen. Die ga ik natuurlijk nooit never meer in die nokjes krijgen. Dus heb ik mijn afgeknipt knopje, lijm erop gesmeerd. En ik ga hem nou achterin erin zetten in de hoop dat het weer goed komt. Om alles op zijn plaats te tikken heb ik dingen als de bel die hier zat. En de vensterbank die aan de buitenkant zat weer afgehaald. Ik heb het ook plastic overal aan de binnenkant van de andere ramen gedaan. En de vensterbank ga ik ook niet meer aan de buitenkant terugbrengen, want dan gaat hij niet tussen je boeken. Kijk, er is een boeknoek voor. Dat laat ik eraf. Dit vind ik nou leuk, hè? De allerlaatste details. Heb je een envelopje met een liefdeshartje erop. Kijk, klein. Als dit een brievenbus of zo. En dat is grappig. Ik wil hem even vastpakken. Helaas, ik krijg het niet voor elkaar dat het in elkaar blijft zitten. Dus dan maar met lijm in de lijm klemmen. Aan twee kanten is dat zo. Hier bleef hij ook niet zitten aan deze kant. De hele rechterkant eigenlijk bleef gewoon niet zitten. Maar verder is hij heel erg leuk. En zoals een oude boeknoek kan natuurlijk licht aan. Noek. Nu kan je dat echt op de binnenkant zien. Balustrade met daarachter een grammofoon op links. Achterin natuurlijk de kerstboom. En rechts achterin kun je daar de open haard met een lichtje erin, zodat je echt het idee van de vlammetjes hebt. Leuke ramen overheen, over de winter helemaal versierd, schilderijtjes, kerstversiering. Bij die kerstboom een hele stapel pakjes. Echt aan ieder detail is gedacht. Super grappig. En het ligt van boven. Kijk, als je zo boven kijkt, dan zie je de kroonluchter met het glazen dak. Je kunt natuurlijk ook door het glazen dak naar binnen kijken. En dan zie je dit. Ik heb wel overal plastic er tegenaan gedaan om te zorgen dat het interieur stofvrij blijft. Dat vind ik wel een belangrijke toevoeging.